Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Na een weekend waarin een vierde reis maken we was naar Goes voor het bekertoernooi. Dat Cambuur trouwens heel goed wist te sluiten, maar een 4-0 overwinning. Steert alweer de volgende wedstrijd op het programma. NEC thuis. Dat is toch wel weer zo'n wedstrijdje waarvan je denkt, 3 punten pakken en je zoen wel weer hier of daar een gat slaan kunnen met de concurrentie. Cambuur docht dat maar een selectie die het weer redelijk volslijn is. Schouten is waarom, Muren is waarom. Er is iemand die het net waarom is. Dat is Isaac Calon. Hij had een blessure aan het voet en kan net spelen. En dat is toch een aderlating, want hij is de man in vorm. Ja, dat is konden. Maar ja, dat is wat ik steeds zie. Dan zit er weer een oor op. Hè. Dat is voetbal. En daar maakt zich net een seconde druk om. Nog stapt er weer, nog er weer een oor op staan. Hij kan echt net spelen. Hij heeft last van een voet. Hoe lang is hij er eigenlijk uit, denkst? Nou, hij zou horen week wel weer bij. Maar deze week kent het net. Er wordt alleen maar minder van. Nou ja, dan nogmaals, dan gaat er weer een oorspeling. De vervanger van Isaac Calon is, ik zou zeggen logischerwijs, Jairzinho Antonia. Hij is nog net helemaal fit, maar hij kan een gedeelte van de wedstrijd spelen. Hij mag dus debuteren in de competitie tegen NEC. Henk de Jong zocht dat wat zitten, want snelheid voor snelheid, daar gaat het om. Nou, we vinden het wel lekker dat we snelheid hebben. Dus zeker op één kant, echt snelheid erop. En, nou, dus die kans is wel aanwezig, ja. Antonia die had echt spelen in de bekerwedstrijd zijn goed. Dat voest van hem eigenlijk. Wat voor indruk maakt hij op die qua fitheid, zeg maar? Nou, hij maakt wedstrijdritme op dan. Maar die snelheid is er wel. Hè. Ik kwam een keer alleen op de keeper, stuit die bal, krijg hem omhoog. Maar de zesde snelheid van hem. Hij had een goede voorzet. Dus dat is voor Robert Muren lekker. Dus die kan het goed invullen. Antonia dus in de basis. Hij zocht waarom op een goede weekend. Hij had spelen in de wedstrijd in Utrecht, meer dan verwachten. Hij had spelen in de wedstrijd in Goes, meer dan verwachten. En hij begint dus in de basis in NEC. Hij zocht het wel zitten. Ja, het gaat steeds beter. Ik maak steeds meer minuten. En we hebben gewoon een traject ingezet om gewoon zo fit mogelijk te worden. En nu komt het dan misschien iets sneller dan verwacht, omdat we wat blessures hebben. Ja. Maar ik ga er gewoon alles aan doen om zo goed mogelijk in te vullen. In de 12e minuut van de wedstrijd stien 8674 mensen op indrukwekkende wijze stil bij het 100ste sterren van Rink Waaksma. Taxiondernemer, Grut Cambuur, supporter en sponsor. En boven dat een prachtig mens. Hij is er helaas net meer en zegt dus ook net deze eerste mogelijkheid voor Cambuur. In een wedstrijd die laten we zeggen, tamelijk dreig weer voor de Ljouters. NEC blikte een hele goede tegenstander te wezen. En daar ren je net zomaar even doorheen. Hoewel de betere kansen wel voor Cambuur winnen. In de eerste helft is dit Moleun. Rekt de bal kwijt. En dan komt ter het schot van Orad Mangoen. Maar dat wordt vrij simpel pakt op de keeper van NEC, Matthijs Branderhorst. Het winnen 2 likweerdige ploegen. NEC docht goed mee bij Cambuur. En als Jere Schouten hem verzocht op de paas en daarna de loopactie van Okita, dan ontstaat er zo weer een mogelijkheid voor NEC in de eerste helft. Maar Okita maakt het al hier een tikkie te ingewikkeld en zit de bal in het zietnet. En zo bleef het na krap aan de Jelloren speling 0-0 bij Cambuur en NEC. Op een einde onval van de Ljouters oer de linkerkant. Het is Moleun die de bal oppakt. Een veromleidt en dan kan de voorzet komen van Orad Mangoen. Brengt hem bij Muren. Muren wacht het even en zocht dan dat Mees Hoedemakers hierin komt. En het schot van de middenvelder van Cambuur mist eigenlijk de kracht en zeker ook de precisie. Konner dan van Cambuur via Moleun wordt matig uitverdedigen, kan op een nij oppakt worden, terug Muren. En op een nij is het de middenvelder Mees Hoedevakers die de bal krek net in de goal krijgt. Er zijn er wel wat mogelijkheden voor Cambuur in de eerste helft, maar scoort worden er net. Dit is de tweede helft. Lange bal van Schouten op de voet sprintende Moleun. Kan hij de bal binnenhouden? Ja, dat slag het. En dan moet er wat ondersteuning komen. Die komt hier in en dat kan breedlijn worden. En dan is daar een schot van
Jawel, Doke Smit. Hij kwam in de 19e minuut in de wedstrijd na een zwiere blessure op een nij van Jordi van Delen. Het is op dit stuit nog net bekend hoe slim die blessure is, maar het is wel de blessure onder de knibbel dat hij dus heel lang maar uit de relatie west had. Het liep het net zo goed voor de verdediger van Cambuur, Jordi van Delen. Dit is NEC in de onval, oer de linkerkant. Altijd oppassen geblazen dan echt voor de verdediging van Cambuur, maar dit staat goed. En dan kan daar het schot komen van Mart Dijkstra. Jawel, Mart Dijkstra, de oud-Cambuur-speler, liet hier even zien dat hij bij NEC echt nog altijd mooi docht. Maar ik zie Scott treft geen doel en het bleef dus 0-0. Dit is net al te handig van Sonny Stevens. Dit uitverdediging, dit lopke, dit wat slappe baltje. En zag er zelfs een mogelijkheid ontstaan. Een kopbal daar en die wordt verdedigen terug Cambuur. Eventjes een waarschuwing voor de keeper van Cambuur, Sonny Stevens, die dit wat al te laconiek oploste. Het bleef 0-0, zo altijd heel lang 0-0. Het is een wedstrijd daarin één doelpunt beslissend wordt in Stadion, waar dat was een beetje duidelijk. En het is Cambuur dat eigenlijk het meeste jocht had op een doelpunt, want de kwaliteit van de kansen van de Ljouters wie eigenlijk een beter als de kwaliteit van de kansen van de ploeg uit Nijmegen. Hier is Sambisa met de voorzet en de kopbal van Muren. Oei, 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 die hier er wel in mooi. Prachtige onval over de linkerkant met Sambisa als linkervleugelonvaller fungeerde. En die luidt hem prachtig op de kop van Robert Muren. Maar hij kan hem een krek net in krijgen. Prima redding trouwens ook weer van Matthijs Branderhorst, de keeper van NEC. En zo bleef de spanning oer deze wedstrijd heen. Waar scoort er? Wutter scoort en ze ja trova. Dat is eigenlijk de vraag. NEC dan weer, maar de onval daar. En dan is het daar een prachtige redding van Sonny Stevens. Hij stiert eigenlijk op de linkervoet, maar hij pakt hem uit de jochter nog. En kinderen verzwaardigen dat NEC net onscorend daar komt. En zo bleef het maar 0-0. Bleef het maar 0-0. Op een ei, balbezit voor Cambuur. Bal wordt de 16 meter in pompt en daar is het schot van Moleu en de rebound van Muren. Ja, die hier er echt in mocht. Het waren echt grote kansen hier. Maar op een ei, zocht trainer Henk de Jong, wordt er net scoort en bleef het maar 0-0 tussen Cambuur en NEC. Het was een prima wedstrijd van beide kanten, waarin twee goed voetbal in de ploegen elkaar bestrijden. Dit is Sambisa die de bal net in de goal krijgt. Het publiek nog wel even opjagend. Dat stiert er zelfs wel achter. Maar een doelpunt kwam er voorlopig nog net uit. Echt net uit deze kopbal van Kelvin McIntosh, de centrale verdediger van Cambuur. Die skampt die bal wat en dan komt er net echt op de goal te landen. Dan NEC weer aan de rechterkant ervan terug via Moussamba in de tweede helft in het veld komen. Dat is een hele handige onvaller. Brengt de bal voor. Wordt er ook elke keer mist. Kan hij daar op de linkerkant oppakt worden. En dan is het gevaar nog altijd net voort. Want hier komt Flemings en die kan de bal voorzetten. En dan de kopbal die het overgaat. En zo creëert ook NEC hier en daar wel wat mogelijkheden. Maar zij het net te vinden. Dit dan misschien nog via Bangura. Bangura ervan terug. Wordt achterna zitten terug Rens van Eijden. Strand ik op keeper Branderhorst. De NEC-supporters weten het al. We pakken een punt in de Ljout in de Doggershek. Cambuur en NEC. Mooie wedstrijd, maar geen doelpunten. Ja, dit is een wedstrijd op... voor keukenkampioen-divisie op een hoog niveau. Ze zijn een goed georganiseerd team. Hè, het is gewoon een goed team, hè, maar ook een goede spitsen. Maar ze zijn heel compact. Nou, de voetbal een aantal keer erin. De eerste helft wordt moeilijker dan de tweede helft. Toen hier met een paar dikke kansen. Ja, en in het laatst dan wist dat het hier beleid. Omdat wij beginnen voor meer. Ja, en dan krijg je nog een counterkansje in. Dus daar had de keeper dus ook wel op het been houden. Maar ik zou dat 2-12-3 was weer. Dan heeft een spectaculaire wedstrijd was. Nu weer een heel hoog niveau wedstrijd. Wat de meesten niet wel herkennen, denk ik. Maar dat is jammer als je net krijgt niet in oppakt. Doke Smit, ja, het is wel een beetje een bijzondere avond voor jou. Hè? Want de een zijn dood is de ander zijn brood. Het is een beetje een gekke invalbeurt, hè? Ja, kijk, de reden waarom is niet leuk. Dus laat het duidelijk zijn. En ik weet niet wat met Jordi aan de hand is. En dat weet nog niemand, volgens mij zelf ook niet. Dus de reden is niet leuk. Alleen dan moet ik er staan voor mezelf, voor de ploeg. Dus zo werkt het wel inderdaad. Ja, en dan sta je er, want dat ging best goed, hè? Jawel, nee, ik denk dat ik wel tevreden mag zijn over wat ik heb laten zien vandaag. Ja. Ik denk dat het niet makkelijk is als je zonder warming-up in... Want je moest er heel snel in, hè? Ja, het was amper warm. Ja, nee, klopt. Dus je gaat er niet vanuit dat er voor rust iemand geblesseerd raakt. En ik had niet veel tijd om een warming-up te doen, want Jordi moest er meteen af. En dan is het niet makkelijk om er meteen te staan. En ook in het type wedstrijd het ging af en toe op en neer. Dus dan denk ik dat ik het wel goed heb gedaan. Allermooiste keer en dan wil ik graag mee sluiten. 12e minuut, afscheid van Rien Kwaaksma. Wat een geweldige man. Geweldige sponsor en supporter. Maar dat is net het allerbelangrijkste. Het is hoe die man als meisje weer. Zoveel meisjes ga ik nou net vaak meemaken. En dat vond ik mooi voor de familie. Daar wil ik graag mee afsluiten.
En dan is staan, omdat ook de concurrentie de Graafschap in NAC Breda Liekspili bleef die het precies hetzelfde. Cambuur bleef koprenner, NEC bleef bij terug het puntje en de nummerlijst is nog altijd Dordrecht met 100 punten. En ontzag hier dit Cambuursjournaal. Na je week speelt Cambuur de vierde uitwedstrijd in Rode JC in Kerkrade. En dan ben wij direct weer met een nieuw Cambuursjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.